KP is een jippie man. Nee. Oh, Kevin, Julielle, ja. Oh, dat staat goed voor. lijkt zo maar finale, ja. Jalla, Laat maken dat je zoekt doen, man. Lekker keppie, lekker keppie. Smile een beetje, mannen, man. Smile, mannen. Wat je nou zo kwaad? Hallo Joshua. Je was een kind. Lekker keppie! Lekker keppie! Lekker tijd! Lekker bintie! Salah! Let's go boys! Let's go boys! Nee man, hoe kom ek julle nou so? Orange stocks okay. Ja, domme net in die skram. Staan ze buiten, ja. Stoot trek aan jou kop, Mietie. Ja, man, mensen. You can chip cut. Wes. Kijk maar, dat band te houden. Dat band te houden. Dat is wel aardig. Dat is mooi, nee. Kijk, dat is mooi. Aduh ya, dat is mooi. Inside, Kepi, inside! Inside, Kepi! Haal die kop op. Nog een 3 minuten. Sterkskram. Kijk nou, kijk nou, dat is geen terug, jong. Hij brengt dat ballen toe. Kijk nou, ballen toe, druk uit. Kijk nou, druk uit ballen toe. Druk uit ballen toe. Caleb, die skram maar niet, man! Caleb! Kijk. Wat dan beter? Ja, zes op de. Dat is 3 man. Op 3. Zie die verschil? Ja. Caleb, kijk, hier weer op die kant. Caleb zijn kant. Zie die verschil? Caleb is graag niet. Dat draai.
Vegas ka ito. Sarap ko buka kung sa lalasas na kita ko. May 1648 ne? 1647. Captain. Sky vai!
Deputy, double big shit. I have Counter! He picked up the... Counter, man!
Yes!